man túa hain díadach sé sin a sean túa go bheits an tuiach ú bá rí a bheits a bheits géirí suas. Agus dé a history at an túa sin. Mi mágas a kopilé. Dan gjorde nog die kopost en door naar kotille van doos. Nu was nog eens een tooi dooi. Was een zilvertje nu door gaan. Is dat we net in de door ja. Right. Ik denk eerst dat de eerste maken de avond door. Ja. Hoe je looi niet eens hoor ja. Sure. Hij is een jaar toe in a jena gas de kersti. Oh yeah, wij zo in Geno. Sorry. Zo daar. It's okay. Ja. Ja, we zien het kan nog week. Sure. Over coach we gaan maar zeggen. Aha. Je nu het kop er roinje, jij met een piece zelf voor die. Ja. Ik ook gaan zien. Ja. Hij zo. Ja. Ik heb gepakt. Ja, ik heb Die. Krooi op jaar, krooi op. Tjera. Dat zit ze. Krooi op daar zit. Cheers. De rukken is zo. Met je naar huis gestuurd. Ach, na jikke je zit toch. Heb je zin in? Ja, weet je. Je moet te meer doen dat ik voor. Tjera. Hey. Zit. Ach, nee, niet een gram. Maak het uit. En jij maak je heen drove aan. Doe het. Tjera. Heb je tikje? Ja. You should pass and drop show. Sure. Agus leis go an go deachí an túach sinna híar agus a cearst le vet inné nó le anything. Agus a chwach ní a bhaú an tuis. Ní sin an ché a bheisiú cleachta ag Lewisburg a bheisiú cuppa. En de bekker. Wat jij de week. Oh, 2 miljoen. Ja. Fiech het kom. Ja. Agus Jay me a chas. Kassen, niet hoe je dat. Ja, sin. Zo, nu, joh, was zo. Ik kan zo aan het maken zitten. Of dat voor te lang anders nou. Je zit a chas a roish pain. Jay sure to get Dat is ook goed op bieten. at the right. A carúr. I is Ook. oh sure, Jada. Can do your piece oak. Dat kan uit zo. Raw.